centrale as is een fjouwerbaansdiek van Dokkum naar Drachten. De Frieske Steerten hebben het al besletten, maar er blijven bezwieren uit de hoeken van natuur- en landschapsorganisaties. En het al oud-steertenleden beziekt het nou de uitviering op te keren. De diek is 31 kilometer lang en jit door de Frieske wouden. Voor een groot pad is het traject nij. Natuurorganisaties en particulieren vinden deze fjouwerbaansdiek een grote aantasting van de natuur en het landschap. De bestuurders van Noord-Eerst-Friesland, maar als belangrijkste plek Dokkum, verwachten dat deze diek de economie opkrikken zal. In het ijsbaangebouwtje van Den Woord zitten 3 oud-steertenleden. Ze bezieken de plan voor de centrale as op te keren. En ze willen komen met een eigen versobere plan voor de diek. En dat heet Better As. Het binnen Willem Verf, Jelle Aria's en Frans Kuppers. In juli 2000, dacht ik, hadden wij zelfs als GroenLinks zijn, van nou, mits, dan is een verbetering van die wegenstructuur dus wel op zijn plek hier in Noord-West-Friesland. Dus daar weer dus wel aardig consensus over. Maar terug de tijd heen, waar het plan hield iets groter en de democratische controle van de steden hield iets minder. Maar het is toch wel in je voorlijn hield die verhoring, zeg? Nou, ik ben dus in 2003 uit de steden hier. En in 2000 leidde er een begroting onder die nog net de helft weer van het bedrag wat er nou voor steert. Maar het oorspronkelijke idee wie ik net dat het hele ding fjouwerbaas komen moest. Dan doen wij in 2000 doorheen, dat ik in de steden zie het, doe ik meer stukjes misschien fjouwerbaas en hier en daar is een viaduct, maar zandje en viaducten en alles fjouwerbaas, dat weer helemaal net het oorspronkelijke plan. Oud-steertenleden van het CDA, GroenLinks, Partij van de Arbeid, FNP en D66 gingen voor een burgerinitiatief en maakten 1500 handtekens aan. Professor Oosterhaven, hij is econoom in Grace, weet van de economische situatie in de Noord-Eersthoeken van Friesland. Ja, economisch gesteld is dat een moeilijk stukje van Friesland. Het ligt ver weg. De bevolking krimpt, trekt naar de grote steden toe. Dat betekent toch achteruitgang van voorzieningenniveau op termijn. Het is een problematisch gebied. Jarenlang had de gemeente Dongerendiel voor deze diek strijden. Waarom is deze diek voor Dokkum zo belangrijk? Nou, een van de grote voordelen is natuurlijk de veiligheid in deze regio. Ook een stukje ontsluiting, bereikbaarheid. Ik denk dat dat een hele grote voordeel. Maar ik neem vooral een stukje veiligheid op de dieken hier in Noordoost. En de economie neem je net als eerste? Nee, ik denk de economie hangt ook voor een part van het bedrijfsleven van de mensen af. Het is wel zo van dat goede ontsluitingen wel goede voorwaarden binnen voor de economie. Dat geldt niet alleen voor de dik, maar ook digitaal. En dat moet in de water werken. Zijn er ook bedrijven die nu speciaal naar die hoek gaan vanwege die Vierbaansweg? Nee, dat lijkt mij. Theoretisch is alles mogelijk, maar dat lijkt me extreem onwaarschijnlijk dat het bedrijf naar Dokkum in dit geval zou gaan, omdat die centrale as er is. Bedrijven van elders die om de een of andere reden naar Friesland willen, die zoeken de grote plaatsen op. En die komen niet verder dan Heerenveen, Drachten. Zelfs Leeuwarden is voor nieuwe vestigingen niet echt aantrekkelijk. Dokkum, Leeuwarden, de noordkant van Friesland moet het echt hebben van eigen bedrijven die groeien. En die moet je zien vast te houden. En daar heb je een goed arbeidsklimaat voor nodig en allerlei andere voorzieningen. En natuurlijk ook bereikbaarheid. Dat is een van de factoren, maar het belang wordt heel zwaar overschat. Hier in de Roos bedrijven voortgaan? Ja. Weet zeker. Je dat zeker? Zeker, ja. Dan hier raads, maar je net zitten. Kun je nog meer bedrijven nemen die dan voor het Westen? Nou, SME Metaal hebben we er wel over gehoord. En de bedrijven die op een hege dieken zitten, en die zitten daar ook mooi, ja, die verwacht je de centrale as. De totale kosten voor de centrale as binnen 300 miljoen euro. Het is echt een wijven van
ja, je mag 100 kilometer rijden kunnen van Boppendokkum om Beniergeer. En dat is, bam, dat is de eerste. En dat stelt een geweldige eerste aan al die op- en aanritten en viaducten om dat volhouden te kunnen. Op een paar zegels hier doen. Wat dat onbelangrijk, onjild uitwonen wordt, vernield wordt, stiert net in verhouding dat rendement. En het loonskip. Ja, daar is het van mij natuurlijk in eerste instantie bij begonnen. Want kijk, om de dwarpen heen, als toen juist wat er bij van Waarden van was, de wal, de griep, on loonskip vernield wordt, zodat dat echte liedschalige waardloonskip met elzensingels en lietse verkavelingen. Dat vindt dus nog correct om die dwarpen heen. En daar barst dan Aarsen met hulp de geweld en viaduct en fjouwbaans die toch in. Daar doet niks van over. Wij zijn trots op het waardevolle erfgoed van de Friese wouden en willen dit behouden voor onze kinderen. Want wat blijft er nog voor moois over aan de Tjeerd Foekerslaan, de Johannes Dirkslaan, daar ben we er nou, en het karakter van de Damelaan, die leidt in Jonken. Als parallel aan deze unieke laantjes straks een drukke autoweg loopt die ons dorp doormidden snijdt. En wat is straks het effect als de vrachtwagens over de hoge halen denderen? En dat zijn deze stikken en aan de andere kant van het paard ook nog. Maar toch, nou ja, dit zijn nog oude hege wallen uit de ijstijd. Die staan ik overal nog wel beschreven in geschiedenissen en in de boeken van Teunissen en zo. Maar toch, wij zijn er nog wijs mee. Wij willen graag ze horen, maar dat zullen dus net kennen. Waar komt de dik ongeveer? Die komt hier over dit stuk land, denk ik. Over dit stuk. Voortnjonken de Johannes Dirkslaan langs. Dus hij komt gewoon over deze stikken heen en je sluit weer aan op het dwarslaan. Of dat gaat eronder terug, dat weet ik uit de Hollesa krijg net, maar toch, hij gaat hier langs. Nou ja, als je één keer dat tracé vaststelt en als je er nog een tweebaansdik deel leest of je leest er een fjouwbaansdik deel, het maakt het op zich net zo vol uit. En dat zit tussen een meter of 6 zonder dat het scheelt. En dat is het probleem net. En ik denk echt van, als je het één keer doet, dan moet je het goed van. Maar heeft het landschap op zich ook niet een economische waarde wanneer je een mooi landschap hebt? Jawel, dat is toeristisch recreatief aantrekkelijk. Dus vanuit het landschap gezien, een toeristisch recreatieve ontwikkeling gezien, zou je die centrale as niet moeten willen. Je moet hem willen, primair vanwege het feit dat je sneller vanuit Dokkum in de rest van Friesland en de rest van Nederland bent. Dat is de hoofdreden. En om de tweede hoofdreden, omdat de bewoners die langs de huidige weg zitten veel geluidsoverlast hebben, dat die geluidsoverlast zijn. Dat zijn de twee redenen. En dan de verkeersveiligheid is de derde reden. Dus dat zijn de 3 positieve redenen. Maar voor de economie hoef je het niet te doen. En voor het landschap moet je het zeker ook niet doen. Het is een gradenvogelgebied. Het is het oude verbinding met Stoekveld bij Watten. En van ons is het een heel goed gradenvogelgebied. Ulti Hosper vindt het spietig dat er op het gebied Boppengeriep een nieuwe roenwei komt. Een verbinding van de Woudwei met de centrale as. Je stier minder gradenvogels. En dan denk ik van, nou ja, hebben we hier zo'n groot open gebied, waar net alles een ding weet. Je ziet je wel het wetterpeil is die vierste leeg om het goed gradenvogelgebied van te maken. Het wordt tamelijk excessief gebruikt. Hier kon je dus echt wat te maken. En dit weer dus een kanswest. En nu moet hier weer ergens oors compensatie voor worden. Dus het is een soort extra dik die er heen komt. Hoe het met de ontsluiting komt, weet ik net. Want er moet natuurlijk het landbouwverkeer met ik teruggaan. En die kennen het op die dik, want dat is gewoon een verbinding van een fjouwbaansdik naar een fjouwbaansdik. Dus dat is puur een autodik. Het Frieske Geer had een gruttal bezwierend in de centrale as inbracht. Het is verschrikkelijk. Het is al jaren op- en ouwritten en viaducten en oviducten en aquaducten. Ik weet niet wat zal je wel uit betacht hebben, maar hier is echt alles uit de kast zelf wat dat betreft. Op zo'n steekt die autodiek. En dat brengt natuurlijk nog weer eens heel soort ruimtebeslag. En dat houdt dus ik in dus dat
Het is net alleen die dik, maar toch alles wat er omheen zit, krijg je dus nog een volle grotere versnippering. En daarmee ik, net alleen van Grijdevoels, maar ik denk dus dat het daar toch een minder gunstige leefgebied ik van meesken. En als dat juist in deze tijd van krimp en ik maar de bevolking in het Noordoost-Friesland, dus ik denk dat dat roestallig is. Er ben ik wel studies naar die, maar de automobiliteit neemt heel dit ta. Je verwacht je wel een krimp, maar het aantal mensen dat rijden kan, neemt nog ta. Dus die mobiliteitsvraag en wat je van de mensen vraagt om op paard te wijzen, dat neemt alleen maar ta. Het verlies aan natuur wordt gecompenseerd, zei Bertus Mulder. Hij zit in de gebiedscommissie en vindt dat de omjouwing er meer op worden zal. Een plus op het landschap. We hebben bij Dwarpen kuierpaden, we hebben menpaden in onze toekomstvisie. Het moet gewoon plezierig zijn om je te weien en daar werk je wel mee. Is het geld ervoor? Dat is een probleem. Uw begrutting gaat uit van bijdragen van het RIK in het kader van de ILG, de investeringsregeling landelijk gebied. Wij hebben dus in de steden zijn, en in deputaire steden, en in provinciale steden. Je moet alles van het dik, je moet dat er een plus gerealiseerd wordt zo. En het is nou afwachten wat het college, wat voor vaststelling die komt bij de steden bij de begruttingsbehandeling. Want daar moet het wel gerealiseerd worden. In Jester-Nijtjerk wennet de architect Gunnar Daan. Hij is adviseur van de oudsteerteleden die met het plan beter as komen. Ja, ik denk, de auto is de grote schuldige van de krimp. Mensen kunnen te makkelijk de stad en de weidewinkels bereiken. En daardoor vervallen de voorzieningen op het platteland. En dat is de oorzaak dat de jeugd langzamerhand wegtrekt. En ik denk dus dat die centrale as eerder een soort drain van Noordoost-Friesland gaat betekenen dan dat het gebied daarmee bevloeid wordt. Maar je zei wel van is wie het te druk. Er is wel in Gwonplakken een roemwij nodig. Jazeker. De burgemeester heeft echt last van het doorgaande verkeer. En dat geldt voor Damwoude dubbelop. In Dokkum is dat niet het geval. Maar waarom een 100 kilometer weg? Als ik naar Giekerk rijd, dan moet ik af en toe afremmen of de auto laten uitrollen naar 70 km per uur. Omdat er een rotonde aankomt. Maar ik kan vlot door het landschap me verplaatsen. En waarom moet dat van het ene viaduct naar het andere... en dan steeds die spaghetti van halve klaverbladen die dorpen moeten ontsluiten... waardoor ze hun voordeur verliezen. Je moet echt zoeken om in Damwoude te komen straks. Terwijl er nu een levendig winkelcentrum staat. Ja, nou, hier zie je het winkelcentrum Damwoude, hè? Een en al activiteit, het parkeerterrein staat altijd vol. Je moet weten hoe je er komt, hè? En je gewoon op de traditionele manier oriënteren op de kerktorens en op wegassen. En niet via een spaghetti van rotondes je weg moeten zoeken. Een bredere dik, snellere dik, betekent natuurlijk dat ik sneller op bestemming ben. Het grootste nadeel in uw zegen is dat het in Damwoude ontbreekt aan een aansluiting op een centrale as. Waardoor we dus eigenlijk een omweg maken om op die centrale as te komen. Waardoor het uiteindelijk leren maar wat ijzer is, kwartierwinst. Het is net zo dat je hem tijd verliest hier, hier te zitten. Nee, in mijn eigen is het traject zeg maar, van Alkadebra tot Dokkum is nu eigenlijk heel goed te doen. En het grote voordeel is wel dat we dus van Alkadebra richting Drachten zeg maar,
ja, dat is de grootste belemmering. Hier is de meeste files, ter rechter van Burgum. En dat is voor u wel een grote vooruitgang, dat die centrale as dat stuk opvangt. En dat is een grote voordeel. Dat onderste stuk is voor je het belangrijkste? Dat onderste stuk is voor u het belangrijkste. En dat noordelijke traject, Meizen wat mij betreft, zullen ze daar nog een streep door zetten. Maar hoeveel tijd weest zou het je hem opleveren? Al met al schat ik dat het heel goed 4 minuten is. Nou je het alle verkeer nog droog dan wordt. De dikke de drok. Hij hier dat hier de hele dag staat droog? Hier de hele dag staat droog. Hoe drok is het? Te droog. Wanneer is het op zijn drokst? Ja, als de mensen weer omgaan naar huis. Met deze jaar of jaar, dan is het één stoet van auto's. Kun je wel hoe stekken dan? Het is mogelijk, maar dat is ook alles met zijn. Het zal op den duur natuurlijk wel een beetje rustiger worden. Maar er is wat is wat. Die moet volgens de berichtgeving moet hier dus wel langs om op een centrale as te komen. Dus dat blijft nog wel. Maar het grotere verkeer en wat meer richting Dokkum. Maar dat gaat alle jaar natuurlijk om het dorp heen. En wat betekent dat voor jouw zaak? Ja, het weer natuurlijk wel ietsje stiller wordt het hier. Het zal net zo werden van. Dus ik ben wel mijn hele leven aan deze hoogte. Dus ik ben niet druk, ik ben er gewoon in mei gegroeid. Dus ik had er geen les van. Het is alleen nog in de spits is het wel eens moeilijk om van hier maar te komen. Maar verder valt het al hier op het aan. Voor die plaatsen betekent het voor de lokale dienstverlening, de winkelbedrijven, maar ook andere bedrijven in de dienstverlening, dat die wat klanten zullen kwijtraken. Want je krijgt toch ook klanten door mensen die gewoon langskomen, door het doorgaand verkeer. Het doorgaande verkeer, dat zijn dus klanten, die raak je kwijt. En dan zal hier en daar een bedrijf moeten besluiten om te sluiten op zijn huidige locatie. En als het een onderneming met toekomst is, dan zullen ze een nieuwe locatie zoeken. En dat kan in de regio zijn en dat zal meestal ook in de regio zijn. En daar kan Dokkum van profiteren. Maar dan profiteert Dokkum ten koste van Damwoude en Veenwoude en Burgum. Dus voor de regio als geheel levert het economisch geen winst op. Maar voor de betrokken dorpen levert het economisch wel degelijk verlies op. Ze binnen net minder bereikbaar worden, er komt alleen minder verkeer terug. Ze kunnen nog precies op dezelfde wijze ontsluiten worden. De dik in een woord bloot lezen. Maar de oren dorpen blijven gewoon lekker goed bereikbaar. Die dorpen die zijn ontstaan langs oude handelswegen. Daar ligt de basis van het midden- en kleinbedrijf van Friesland. In iedere voortuin staat een bordje met brandhout te koop, schoonheidssalon, noem maar op. Irene's tulpenbollen. Wanneer die stroom van dagelijkse passanten uit die dorpen verdwijnt, dan wordt dat de dood in de pot. Plaatselijk belang Dantumawoord verwacht het dat de drukte minder wordt. Ik denk dat het voor een hoop mensen in het dorp een heel stuk rustiger zal worden als centrale as ligt. Kijk nu al naar het verkeer wat er rijdt. Dan denk ik dat het een mooi project wordt. Er zullen natuurlijk altijd mensen zijn die er tegen zijn, maar ja, dat blijf je houden natuurlijk. Het is de bedoeling dat er wat een plein komt en dat er meer wat groen en bjemmen. Ja, want het is nou eigenlijk wel een kele bedoeling. De rotonde eruit en daar komt een plein. Mooi plein, ja. Maar, en dan willen ze wat het shared space verhaal of deal de rondte zat het dan in het Fries heet. En dat je dan meer denkt, mijn ander dwang kennen. Een nadrukkelijke wens van het dorp wie om je dus een centrumfunctie te ontwikkelen. Er wordt nog wel zo lang op praten. Ik had er heel toevallig op werk had ik er nog een home in en ik zei er wordt nog wel zo lang op praten. Ik zei ze doen dat hier voor het begon weer en hier dingen een lange lijn. Want dat gaat al van nou
bijvoorbeeld 15 jaar toch? 15 jaar inmiddels. Nee, maar het punt is, mij die handtekeningen, dat waren dus echt een handtekeningen. Dan het plan van de oudsteerteleden, beter as. Dus als wij daarmee terug in. Wat is je alternatief? Nou, er komt de kwadzijn op Del. Alles boven het proces met Grietkanaal, 2 strooks. Roenwijm geriep. Nou, dan ben ik aan het twijfelzoer. Oké, als dat dorsten, dan haast de verbinding met Ljouwert, met het zuiden van Ljouwert. Dan hoest toen net eigenlijk nog eens een keer een duur Roenwijm huddegriep, want dat is het allerduurste stukje. En dan wordt ik de meeste natuur vernield en dan wordt de meeste economische skeer om bestaande bedrijven terugpakt. Dus vergeet dat. En verder maakt je een beskieren, net al die grote viaducten, Broekmeer, gewoon oogvonders, grote rotondes. Dat is, en dat levert al je melk een besparing op van 100 miljoen. En dat is een tredjepad van het totale budget. En dan komt steeds een beetje in de buurt van het oorspronkelijke budget. Daar ben je nog even op. Dit huis gaat er al en ik hier eigenlijk dat ze jood er al mee aan de gang zijn. Dus ik denk, nou, dan moeten we er nog even bij wijzen. Dus als de dochter is hier geboren en door 2 ga je nog even wennen. Dus wij ben hier bekwaam, we gaan 4 weer wennen. En dus nou komt de dik op dit plak? De dik komt, ja, zo goed ik begrepen heb dan met huis erom dat de dik er nou, in elk geval nou, precies hetzelfde plak is, maar sowieso de vlak achterlangs. En de borkerij die in Jonkerstier, die is er ook al aan. Licentie 4 begint er al naar beneden te gaan. Dus en dan onder de Donia-wei langs. En dan nou ja, verderop in Johannes Durkslaan, daar komt er weer verlucht. De familie de Jong had een recreatiebedrijf. Hij is zo eerst nog dichter bij ons huis. En dat we, nou ja, voor ons huis op zich net zo slim, maar wel voor onze recreatiewoningen. Er zit misschien nou, 80 meter tussen. Nou ja, en wij hebben het vaandel eigenlijk rust en ruimte in Noordoost-Friesland. Maar dan denk ik dat het wel gebeurt weer. Dus ja, toen hebben we wel even lichtelijk geprotesteerd. Ik vond het net leuk. Want ja, we zijn wel iets beetje voor de natuur. En ja, we denken toch dat het gevolgen heeft zelf. Ik hoop je dat al wat mij valt, maar ja, toch in je achterholen hij zei iets van het wordt het effect wezen, zal dat maar wel wachten. Beter as denkt 100 miljoen bezuinigd te kennen. Nou, maakt je dan bijvoorbeeld een fonds. Stopt die besparingen op die centrale as. Dat het totale 100 miljoen is. Stopt die in dat fonds vanuit Est-Friesland. En dat er goede initiatieven binnen. Dan kiest Tindermesker wielen op gang helpen. Ontwikkelingsfonds. Dat mensen zelfs een goede inspraak op hebben wat er betalen wordt. Dan brengt mensen ook weer bielkoor. Dan haast net meer die instelling gelijk als 0. Die 100 miljoen die je dan overhoudt, die zou wel eens beter besteed kunnen worden aan al die alternatieve voorstellen. Bijvoorbeeld heel gerichte beroepsopleidingen waar tekorten zijn, mee helpen opzetten, stageplekken organiseren. Dus allerlei heel veel kleine dingen te doen die meer effect hebben op de economie van de regio dan een weg. Wij willen naar een tweebaansweg. We volgen goeddeels het tracé zoals de provincie dat bedacht heeft. Maar we willen wel ook historische knooppunten zoals Quatre-Bras handhaven. De connectie met het station in Veenwouden handhaven. Het contact tussen water en weg, zoals je dat bij Burgum zo prachtig aantreft. Dat zijn momenten van het Friese landschap waar je de bedrijvigheid van Damen Shipyard en de landschappelijke kwaliteit van de Weide E op één moment beleeft. En daar wordt het verkeer onder de grond gestopt. Een tunnel kost het 30 miljoen. Gunnar Daan had voor Burgum en Brege ontworpen en dat kost het 10 miljoen minder. Deze brug blijft. De hoofdtoegang van Burgum moet wel in beeld blijven. Hè? Het moet niet zo zijn dat je via een spaghetti van rotondes daar je weg moet zoeken. Het moet voor de hand liggen dat je zo Burgum binnenkomt. En dan kan er een nieuwe brug komen, even voorbij deze, over de Weide E, die de passanten een prachtige view over het gebied biedt. En ook even dat zicht op de werf en de natuur hier.
waar het Prinses-Margrietkanaal zich verbreedt, daar zou dan, en dan moet je je voorstellen dat de horizon in zicht blijft, want die brug wordt hoog. Dan zou die brug over een enorme lengte over het landschap zweven. Wat zou u doen als u statenlid was geweest en u had voor deze beslissing gestaan? Overwegende wat u allemaal weet. Vind ik leuk dat u dat vraagt, want ik heb in de Staten in Groningen voor een vergelijkbare beslissing gestaan. Daar zat ik voor de Partij voor het Noorden in. Dat was een grote omweg rond Winsum. Gedeeltelijk dezelfde argumenten. En ik denk dat mijn standpunt in Friesland hetzelfde zou geweest zijn. Het doorsnijden van het landschap, dat zou me toch te zeer aan het hart gegaan zijn. En ik zou zeggen van nou, de geluidsvoordelen en de wat snellere verbinding, dat weegt daar toch eigenlijk niet tegen op. Dan zou ik voor het Better As alternatief gekozen hebben. Er is heel goed nagedacht door deze dik. En dat hebben we bij de Ria van Staten hebben we dat eigenlijk verdedigen. En daar heb ik gelijk in gekregen. En ik denk van, je moet nog net weer omzien. Je moet nog terug, ik van de regio. De mensen, het bedrijfsleven, het maatschappelijk veld staat erachter. Daar ben ik hartstikke wees mee. We hebben dat ook echt als stippenveld. En voortschrijdend inzicht, ja, waar weet wat er over een iris 4 of 10 hoe de wereld er dan weer heen leidt. Dan hoor je nooit wat te doen. En daar hebben we net van ingeheerd. Gelukkig is er nou de mogelijkheid van een bewaarderinitiatief. Er maar 1500 handtekeningen na. En als er 1500 mensen binnen die dus stipje, en daar hebben we dus een serieus plan van maken. En dan ben provinciale steden verplicht om het zo gauw mogelijk op de werklist te zetten. Maar zullen dan wat verhoren? Ze zijn in elk geval gedwongen om serieus naar hun plan te zien. Misschien is er wel een mogelijkheid om het in de Staten te brengen, maar ik vind eigenlijk dat de verordening op het burgerinitiatief daar niet voor is. Er zijn besluiten genomen door raden en de staten, meerdere malen. Vervolgens heeft de Raad van State zich in het laatste ook nog over uitgesproken dat het kan. En het is niet zo dat mensen die weg toch altijd al niet wilden, en die zijn er, net zo goed als de mensen zijn die heel graag die weg willen, dan nog maar eens met een burgerinitiatief komen. Daar hebben we het eigenlijk niet voor gedaan, het burgerinitiatief. Dat is eigenlijk om iets op de agenda te zetten waar de staten niet over praten of waar de GS niet met een voorstel komt. En hier is het hele besluitvormingstraject is gelopen tot en met de hoogste rechter in dit land. Dus alles is gebeurd en nu moet er maar gewerkt worden aan de uitvoering. Als op een gegeven moment die grote politieke partijen besloten hebben dat ze iets willen, dan, ondanks dat er nieuwe inzichten komen en nieuwe ontwikkelingen, dan gaat het blik op oneindig, verstand op nul en dan gaat die trein gaat door. En dat is eigenlijk heel jammer. In de politiek is het een soort adagium dat je niet mag leren. Je mag niet van mening veranderen. Maar dat je op een gegeven moment tot nieuwe inzichten komt, dat is toch wel wenselijk.